Ik heb inmiddels bijna 2,5 weken geleden Almere gedaan. Dat was gigantisch zwaar. Ik heb echt afgezien. Meer dan het jaar daarvoor. Want het weer zat niet mee. Qua regen en wind was het sowieso afzien. Maar het was bijna onmenselijk als het ware. Dus ik heb er echt een week van moeten herstellen. Toen ben ik een week op snelheid gaan trainen, de afgelopen week. En ik heb deze week hou ik dus rust. En ik hoop dat ik weer een van de beste Zeeuwen mag worden. Ja, Almere noem je. Dat is een triathlon waarbij je bijna 4 kilometer moet zwemmen, 180 kilometer moet fietsen en een marathon moet lopen. Dan zou je zeggen, ja, alleen die marathon lopen is dan een eitje. Ja, dat denken de meesten. Maar het blijft een marathon. En tuurlijk, kijk, ik heb 9 uur gesport in Almere. Dat is al vreselijk lang. Alleen het tempo ligt lager. De kustmarathon zal zeker een stuk harder gaan. Dus ik denk dat er wat jongens vooral begin weggaan. En ik hou me gewoon weer netjes aan de hartslag, zoals altijd. Dus dat is 2 keer gelukt, 2 keer beste Zeeuw. Als ik de 3e keer beste Zeeuw zou worden, zou heel mooi zijn. Maar ik ga gewoon kijken en ik heb er zin in. En ik durf de strijd aan te gaan. Dus bij die zin wordt het gewoon leuk. Zijn atleten die hebben de kustmarathon met hoofdletters in hun agenda staan? Hoe is dat bij jou? Ik vind het natuurlijk sowieso een mooi evenement voor Zeeland. En voor de Zeeuw is het leuk, omdat er dit keer volgens mij niet zoveel snelle buitenlanders komen. Dus dan heb je gewoon een veel leukere wedstrijd, een opener wedstrijd. Het gaat van het begin kijken naar elkaar. En op papier ben ik volgens mij de minste snelle Zeeuw, als ik het zo bekijk, van de 5 snelste. Maar ja, papier telt niet, hè. Het is gewoon de wedstrijd zelf, daar wordt alles beslist. Dus ik laat het allemaal wel zien en gebeuren en we kijken wel. Maar is die belangrijk voor je, die kustmarathon? Ja, is wel belangrijk. Ik vind het sowieso een leuke wedstrijd, wat ik al zei. En het hoofddoel was Almere, laten we het daarop houden. 3e Nederlander geworden, super natuurlijk. En je kan eigenlijk wel zeggen dat dit een soort van super toetje is eigenlijk. Dus natuurlijk ga ik er gewoon vol voor. En goed, ik weet niet hoe ik me voel. Ik kan 6e worden in de wedstrijd. Ik kan hem winnen. Dat is altijd niet voorspelbaar. Van wie verwacht je concurrentie? Sebastian Sletterer is top. Ik weet gewoon, dat is bijna de nummer 1 als het ware, als er niks gebeurt verder. En dan weet ik het niet. Ik denk Jan van der Marel dat hij erg goed is. Misschien een outsider. Iemand die we nog nooit hebben gezien in de kustmarathon. Ronnie Overgoud in Pleiten, de Zoutelandenaars, die zullen ook strijden. Ik verwacht Harmes en de Kok allebei goed. En Huub van Hoorn is er altijd bij. Alleen die brandt zij altijd wel een beetje op. Dus misschien kan hij ook doorzetten en tot de finish doorgaan. Het wordt gewoon echt heel spannend, denk ik. Het is een hele rij namen die je noemt. Op wat voor weer jij hoopt, hoef ik niet te vragen. Laten we hopen op vandaag, want dat is voor mij super. Weinig wind, warm weer, 20 graden is allemaal prima. Ja, van regen en wind hou je niet zo, hè? Nee, als het dan regent en waait, dan ga ik er maar een beetje achter schuilen.